Beste leerlingen van B2, vandaag gaan we het hebben over de Bovenwindse eilanden en Noord-Amerika, kortom Sint-Eustatius, Saba en Sint Maarten. En we gaan kijken naar de verschillen en de overeenkomsten, de differences and the same things, als we dat vergelijken met Curaçao, Aruba en Bonaire. Nou, het mercantilisme komt terug en we gaan het dus vooral over de Bovenwindse eilanden hebben, de Isla Nan. Even, hoe zat het precies? Hier zo ligt dus Curaçao en de boven ligt Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius. En ook dat waren koloniën van Nederland. We zien een aantal dingen terugkomen. Bijvoorbeeld Sint Eustatius werd ook beheerd door de WEC, een groot Nederlands compagnie zou je kunnen zeggen, de West-Indische Compagnie. En er was ook een slavencentrum en een stapelmarkt. Dus er werden ook goederen opgeslagen om later weer doorverkocht te kunnen worden. Dat hebben we eerder gezien, namelijk in Punda, in Curaçao. Daar werden ook goederen opgeslagen. En daarnaast zien we ook dat daar een bijnaam voor was. Sint Eustatius werd ook wel de Golden Rock genoemd, omdat er alles was wat je maar kon vinden. Je kon er bijna alles kopen, van tabak, suiker, koffie, drank, alles kon je daar kopen. Daarnaast hadden ook de andere koloniën ook een rol die je kunt vergelijken met Curaçao. Saba en Sint Maarten die speelden een bepaalde rol voor Sint Eustatius. Saba en Sint Maarten, daar waren namelijk plantages waar suiker, tabak en zout werd verbouwd. En het werd dan ook vooral aan Sint Eustatius geleverd of doorverkocht aan Nederland of aan de omringende koloniën. Maar het werd allemaal door Nederland geregeld. En alles was ten dienste van Sint Eustatius. Dus uiteindelijk was Sint Eustatius het allerbelangrijkste. Dat was de allerbelangrijkste. Alles moet geregeld worden voor Sint Eustatius. Vergelijkbaar met Curaçao. Nou, Sint Eustatius en Saba en Sint Maarten profiteerden Bendagga van de oorlog, van de guerra. Als er oorlog was, profiteerde Sint Eustatius daarvan. Namelijk, als er oorlog was, bloeide de handel. Dan ging het goed met de handel, als er oorlog was. Waarom? De vechtende partijen, de landen, Paisnan, die aan het vechten waren, kochten van allerlei soorten goederen in Curaçao. Bijvoorbeeld. En als er dan als ze erachter kwamen, tegenstander dat het gebeurde, werd de tegenstander natuurlijk boos en werd de wraak genomen op Curaçao. Bijvoorbeeld Engeland deed dat regelmatig en werd de wraak genomen op Sint Eustatius en op Curaçao. Wat werd er bijvoorbeeld verkocht aan de vechtende partijen? Nou, wapens bijvoorbeeld. Of zout om hun goederen langer houdbaar te maken. Of drank, rum. Dat dronken die soldaten natuurlijk ook veel. En door die zaken profiteerden Sint Eustatius en Curaçao profiteerden beide van de oorlog. En zo maakten zij daar slim gebruik van. Nou, ik hoop dat je een beetje iets geleerd hebt over hoe het zat met Sint Eustatius. Heel veel overeenkomsten dus met hoe het zat in Curaçao. De volgende keer gaan we het hebben over de onafhankelijkheid van de Engelse kolonisten. Die onafhankelijkheid noemen wij Independiente. Nou, daar gaan we het de volgende keer over hebben. Voor nu, kijk even rustig dit filmpje na. Bekijk het goed. En hierna volgen ook een aantal vragen. En zorg ook dat je achteraf die vragen maakt, zodat je ook alles beter snapt. Tot de volgende keer. En ik hoop jullie ook weer in de klas te zien. Doei doei!